graag puna sa Chomi wees. Puna si suwa kuli man, puna si suwa kuli man. Naman kay Ari mo may sisyong. Fak, hayong! Yapit rig amalo pa naman. Aka naman ay kano ba ano pa? Fak kan si fa! Umangan sa Chomi wees. Puna! Away puna. Ito siya peasant. Like ki Manchester aya. Of course, right, Jet. Namatek si Besto. Siya ka nang maskin ni man sa friendas. Wat zit Kaya hij? yung bras, ik wil langzaam nou. Ang ex is iemand wat te vriend zou wees. Nou, met ons kan niet aan. Ik zit hier rond in hangen. Ik hassel. Die peasants daarom. Wat een cool guy. Betekent dit regen zijn boven stier? Wie daar mensen bollen stuurt? Wie is het? Wie die bollen stuurt? Zij kan betekenen. Praat van Denver se klom. Ja, betekent. Wie die allemaal praat van hij bleef die klom wat ze moest kopen zijn. Niet samen maar sukkel. Anna die klom dan die bol kom stuur. Gistermiddag betekent. En jullie zijn me nou is. Ha? En jullie zijn me nou is. Zie hij klom weer die andere kant. Zien we maar zo. Yo, Buta, wat zit ze aan? Is net 25 voor mij, man? Yo, is dat is nog maar een trappen kon. Wat is dat? Ik kan met daar nog 25 is daar een vrijdag, hij boe. Kijk in de Buta, man, yo. Salut, ja. Ik ben dus graag aan het volgen. Yo, ik smaak aan de rook voor die ochtend, man. Yes. Hou vast, bro, hou vast! Nog net dat ding aan, als hij schakelt voor. Yo, nee, wat zit ze aan? Ja, ze is de kooi aan getrekt, jong. Wat gaan ze aan hier vandaag? Yo, bro, het lijkt op t-shirt, man. Ja, ze is... Yo, zelf kakbaar me beter, man. Man, zag mezelf. Bro, dank, man. Man, elke 10 aan voor mij, man. Hij is er aan weer samen. Het 10 aan bro van mij, man. Hij is al wat ik zoot, man. Ja, ze is een man hoe doos is ik wat ik is. Ja, bro, ik weet ze kan niet, man. Ja, op zin, man. Dat ik een kaart gebruik. Ja, ik heb net gewoon op mijn kaart, mijn bro, man. Ik heb ook contant, hè. Ja, mijn bro, ik zie niet, man. Mij graag, ja, op me even, man. Man, keep it, Als je, ik skip je tik ook, hoor. die man, ik keep it, op je man, zo van. Kwaai, ja, bro, van mij, man. Ja, sis, ik kan zien niet, man, van mij. Ja, ik kan zelf keep it, ik kan niet, man, met die transfer, hoe het zei. Ja, mijn bro, daar is er niet, ook om technologie daar, zei je. Is dat ik kan me daar een beetje op mijn phone transfer, wat zei je? Is mijn bankdate, dus mijn bro, man, wat zei je? Ik kan niet meer nou 10 rand aan kiezen, mijn bro. Maar dan gaan we nog zelfs bij die bank of als ik nog aan cash ben. Met 200 rand investeren, man, wat zei je? Is dat mijn bro? Weet je wat? Dan ik de toner aan die achter mijn zak. Wanneer het contant gaat, eindelijk. Huh? Zo, je man heeft altijd contant gehad. Zo, je man ligt van mij. Hey, bro. Ik doe nou net de toner aan te geven. Het is tijd om zulke nonsens aan mij te praten. Ik zou dankbaar zijn. Er zijn nog mensen, jullie nazi's, jong. Ja, zus, hoe komen jullie nazi's zo? Yo, wat is Karel voor mij, bro? Skarrel is vol, niet af. Kom maar, ja, wat is die berg aan koop? Waar ja? Misschien mannen zo drangen naar mij. Nou, eigenlijk moet samen zien ze allerlei die met bang spelen op je hart met boven.
bro, wat een rare hand niet. Praat aan me recht mee bro, ik versta het niet meer bro. Kom net aan, man. Iemand gestield zit mee bro. Ja, laat me niet eens een bol gestiel. Je blij, joh. Je blij, joh. Je blij, joh. Ja, zij doen. Waar is het nou? Waar is het nou, hè? Waar is het nou? Nou, hoor, kalmeer, ze kan zo raasje. Die jongen stel me niet op, is een bol met bol. Zij doen. Waar is het? Waar is het? Zij doen. Waar is het? Hey bro, kalmeer man, die lijntjes zit beestje. Zij doen. Waar is het nou? Zij doen. Waar is het nou? Wat is man? Kalm bro, kalm, zijn jullie zin aan het doen man. Niet bang, Jesse, niet bang, Jesse. Niet bang, Jesse. Stop mee bro. Jij, bro, stop mee bro. Jij, stop. Nou, wij kalmeren het mee bro, mijn broer kalmeren het. Skill hem, zei. Ja, zei. Wat Ja, zei? kalmeren ons even moeilijkheid. Wat? Wat? Om een jong plaats slaan. Wat? Plaats slaan, zie je? Jong plaats slaan, zie je? Nou, wij niet wat jongens stiel op de jaar mee bro, wij niet. Oh, die jongen heeft de bol gesteeld. Zo, hij zal hij brood terug hoeveel mee bro, het lijn niet. Wat? Wat een lijn? Wat een lijn? Wat een lijn? Nee bro, het is fijn. Ik kan mij naar huis gaan. Ik ga mijn maat, ik zal aflossen mee bro. Je gaat niet los. Je gaat niet slaan. Nee bro, ik beloof je. Oh, ik los. Ik beloof je, ons gaan nu niet uitlozen. Hey, Pinky promise mee bro. Pinky promise mee bro. We niks maken. Pinky promise. Ik beloof. Hoi, bies. Wat? Waar is je bezig? Wacht, ik wil niet bro. We zijn nu net een pinky promise. Binnen skill hem. Hoe bedoel je mee bro? Het is nu sterker zijn man. Yo, het zijn beres mee. Maar ik zei maar wat in Harry Potter is mee bro. Had ik nou gezien het. Als je snaaks denk wat ik nog ooit aan mijn leven gezien. Ja, wacht mee bro. En die boven weer terugkomt. Kom eens maat. Zij is ook een bang ding, zei jong. Zij kan ook niks gemaakt tegen mij en zagen me in de graafje. Zij is net zo bang. Wie is bang, zei? Wie is bang? Wie is bang? Bang, zei. Nou, ik sta niet, zei. Wat is dat? Als je keuze, mannetje. Als je keuze. Als je keuze, mannetje. Als je keuze, hoi. Als je keuze, doe je nog. Ik vierde. Dit was ik klaarskolen gekomen. Ik zit les voor school dat morgen beginnen met. Mijn bro, joh, ik is zelf in les in, maar joh, mijn mama gaat naar. Niet Leila waar die aankomt. Als ja, kom ze naar ons toe. Is jij het wat ons gezegd met de klappers, nee? Ik? Jullie twee, ja, jullie twee. Nee, mijn zomer is net een beetje van gegeten. Niks ernstig, de girl. Niet stress. En wat me net lekker van was, man. Nou, wat is iemand zeer gekregen en daarna? Nee, man. Ik heb met haar gezegd van jullie. Ik heb van gezegd. Dat is maar niet nodig, de girl. Ons zeggen dat net als speelt, de girl. Het was net van geweest, man. Nu wil pas zijn, man. Nu wil pas zijn. En wat is hij klappers nou iemand zeer gemaakt? Hij klapt al, niemand zie je maken, man. Niemand zie je maken. Nee, man, je wil paten zijn. Als man net kan dat je zo een beetje wil spelen. Als fijn gaan we niks meer passen. Ja, man, de girl, man. Bye, Leila. Damn, girl.
Wie ist die sexyste? Wie ist die handsomeste? Seriös. Wie eine Superstar in der. Ik heb broers en ik rap, van gas elke dag, ja.